mi teiku vosso. Den vosso programa El Poder de Testimonio. Canando de jardim mais bonita, com flor exótica, flor que cresce de nosso país Corchal. E porque sabe quem é jardim aqui tá? Não, senhora mais especial. Porque te conta nós e conta o pueblo inteiro e mundo inteiro que Deus a receber. Queda pendiente e logo sabe. Quem tem o programa El Poder de Ave nós está back dentro do programa El Poder de Testemunho. Com senhora aqui na resta do gente, senhora que está pondo me Harry, foi hora com me Mirelle, tem hora com me vai que tá fez dia. É gozo imenso e lo me que para cada de vocês gostar também experienciar e gozo aqui através do seu testemunho e tem para nós ave. Amém. Primeiro que nós começar, me quero começar a abrir com versículo, sacar foi Crônica, 16, 8 e 9. Está visto assim aqui. Do agradecimento na Senhor. Enfocar seu nome. Se isso hecho não conheci, den e pueblo não. Canta na je. Canta alabança na je. Pape de tur su maravilha não. Amém. Ingrid. Amém. Boa tarde. Boa tarde. Hoop, dank voor momento aqui. Dank u wel. Het is een genoegen. Hey. Het is een genoegen. Dank u wel dat je me hebt uitgenodigd. Ik weet dat je veel te vertellen hebt, daarom. Ik heb veel te vertellen, dus ik wil even weten, echt waar, ik heb heel veel te vertellen. Maar het eerste wat ik wil vertellen, je zei het al, mijn naam is Ingrid Petrona. Ik ben geboren in Suriname. En heel groot gezin. Vol bloed? Vol bloed, helemaal Sranamang, helemaal. Ja, en ik kom uit een groot gezin, uit een muzikaal gezin. 10 kinderen. Ja, die tijd, was het anders dan nu. Veel van elkaar. Dat zou ik zeggen, ja. Ja, 10 kinderen hadden ze. En ik ben nummer 7. En één ding wat ik altijd prettig heb gevonden in mijn jeugd, was dat we altijd samen kwamen om te zingen. Ja, we kwamen altijd. Dus jullie konden allemaal zingen? Ja, we zongen allemaal. Maar ja, de Jackson family. Eigenlijk zingen mijn broers meer en ik ben van de meisjes, ben ik de enige die zingt. Oké. En zo ben ik van kleins af met muziek bezig geweest. Ik heb in bands gezongen. Ik heb, maar toen ik 23 werd, kreeg ik een ontmoeting met de Heer. Met je 23e leeftijd? Op mijn 23e. In Suriname? In Suriname. Oké. In Suriname. Hoe was dat voor jou? Had ik een ontmoeting met de Heer, waarbij ik een ervaring had. Ik zou te veel van jullie tijd nemen, in beslag nemen om alles te gaan vertellen. Maar het was een hele machtige ervaring die ik had. Waarbij ik heb gezien dat een mevrouw die eigenlijk bezeten was. Ja, bezeten was van en dat gebeurde in de kerk? Dat gebeurde, nee, ik was toen nog niet in de kerk. We gingen naar, een feestje? Laat me zeggen, we gingen naar de kerk, maar met kerst, weet je, Pasen, gingen we naar de kerk. Ik was niet een devoted, een wedergeboren christen. Dus we gingen wel. Maar toen ik 23 werd en we kregen die ervaring, mijn zus en ik, kregen die ervaring en toen zeiden we van nee, er is een God in de hemel die nog steeds op zoek is naar verloren zielen en die mensen wil redden. Maar wacht, even terug. Ja, ik heb naar het stukje van met de vrouw die bezeten was. Hoe wist je dat ze bezeten was? Weet je, wist je dat het echt niet... Ja, wanneer iemand bezeten is, Jasmine, je kunt dat niet faken. Weet je, die persoon was helemaal anders. Haar gelaatsuitdrukkingen waren anders. Haar stem klonk anders. Dat wat ze zei was helemaal niet met wat je gewoon bent. En op een gegeven moment, je merkt dat het niet de persoon is die praat tot jou. Je ziet dat wist je al van dat het de duivel was. Je kent het goed. Het was de duivel. Het was de duivel. Want dan kun je de dingen die hij zei, weet je. Want in Suriname hebben we ook wel eens te maken met culturele dingen.
En door de cultuur, nou wij hebben als familie ons niet echt diep erin geconcentreerd, maar we wisten wel van anderen dat wanneer je bepaalde dingen ziet, dat het een geest is die bezit heeft genomen van die persoon. En door die ervaring hebben we gezien hoe ze bevrijd is geworden door het lezen van de Bijbel, door het bidden. Weet je? Dus ze is wel bevrijd? Ja, jawel. Dat heeft juist gemaakt van dat ik heb gezegd, oh Heer, u bestaat. Er is een God die mensen redt. Er is een God die mensen bevrijdt. Er is een God die zoekt naar zijn. Want dat meisje zocht de Heer. Hè? Ze zocht de weg van de Heer. En het kwam slag tegen slag op tegenslag op tegenslag. Elke keer weer werd ze bijna belemmerd om Christus aan te nemen. En toen ze totaal bevrijd werd. Toen, dus dat incident? Dat heeft gemaakt van nee, ik heb gezien, er is een levende God. Het woord is ontstaan, het vuur is het woord van God heeft kracht. Amen. Het heeft kracht, het heeft kracht. Weet je, dat hebben we ervaren. En toen, ik kwam niet gelijk in de Adventkerk, ik ging eerst naar de volle evangeliegemeente. En daar had ik ook mijn ervaringen. En op een gegeven moment toen, toen kwam er een lezing van de Adventisten, een tentlezing. Dan ben je gegaan. Daar ben ik naartoe gegaan. Ik moet eerlijk zeggen dat ik echt bevooroordeeld was over, die Adventisten die zijn een secte en weet ik maar nieuwsgierigheid, weet je. Of er was een hele leuke heer die me had uitgenodigd. Dus ik ging er naartoe, eigenlijk om hem een plezier te doen. Ja, want hij was ook een paar keer met mij naar de Adventkerk, naar de volle evangeliekerk gekomen. Dus op een gegeven moment moest ik mijn afspraak nakomen. Dus ik ging wel, maar ik denk van, nou mij krijg je niet hoor. Maar op een gegeven moment, Dios toca mi corazón. En daar heb ik gezien. Wat was het verschil dat jij voelde? Dit is inderdaad iets goeds dat je zegt. Hè. Ik ging met mijn Bijbel en onder de tent. Toen verdeelden ze Bijbels en ik zeg nee, ik lees die Bijbel van jullie niet, ik ga met mijn eigen Bijbel. En toen er gepredikt werd, toen keek ik al die teksten naar en ik zeg van wacht even. Het is hetzelfde als mijn Bijbel. En ik kreeg zoveel licht. Weet je, van de dingen. En toen ging ik nog een keer. En daarna nog een keer. En daarna nog een keer. Ja, het was echt wel interessant. Maar op een gegeven moment kreeg ik zo'n strijd van, Heer, help me. Zeg me wat ik moet doen. Moet ik in de volle, want ik was in de volle evangeliegemeente. En dan kwam ik in contact met de Adventisten. En ik was in een strijd. Want ik zeg, wat moet ik doen? Wat moet ik doen? Dat wat gepredikt wordt in de Adventkerk. Dat slaat je meer aan. Is de waarheid. Ik kon niks vinden waarop ik kon zeggen, dit is fout. Waarom niet bij de volle evangelie? Dat was niet de waarheid? Ja, natuurlijk wel. Dat was wel de Sabbat, weet je. En dat was de Sabbatrust. En meer licht over de teksten die ik eerder niet begreep. Het was een geheel andere sfeer. Weet je, waar ik niet aan gewoon was. En het woord werd zo met kracht gepredikt. Weet je, dat ik zeg van wauw, dit spreekt me echt aan. En ik weet niet, het was ook de Heilige Geest die met mij werkte. Ja, maar natuurlijk. Ja, en op een gegeven moment toen ging ik zeg van, Heer, wat moet ik nu doen? Wat moet ik doen? En toen kreeg ik een tekst. Op een morgen stond ik op, ik was helemaal. En Dios, nu moet u me echt helpen, want ik word er niet goed van. Ik moet een besluit nemen. En toen kreeg ik de tekst van, alles wat de mond des Heren gesproken heeft, zullen wij doen. Amen. En dat was voor mij. Welke volk staat die tekst? Het staat in Exodus volgens mij. Het gaat over het volk van Israël, waarbij Mozes het bracht. En op een gegeven moment toen zeiden ze, alles wat de mond des Heren gesproken heeft, zullen wij doen. En dat was voor mij een overtuiging. En toen ben ik Adventist geworden. Dat was het jaar 1983. Wauw. En dan ben ik nog tot nu toe
Adventist, zevende dags Adventist. Wow. Ja? Zij die de komst van de Heer Jezus verwachten en de zevende dag van God houden. Amen, amen. Dat ben ik. En That's me. hoe is je traject als Adventist? Ben je natuurlijk, denk ik, was je familie? Ja. Met je familie? Het was niet zo makkelijk. Ja, het was niet zo makkelijk. Weet je, want we gingen eerst naar de Rooms-Katholieke kerk. Ah ja, en maar toen, met de hele familie neem ik aan. Ja, okay. En toen ging ik in de Pentecostal Church. Okay. Dus de mensen zeiden, nou, make up your mind, je bent helemaal onrustig en zo. Maar deze keer was ik echt overtuigd van, dit is het. Maar het was natuurlijk, je moet mensen overtuigen. Mensen zijn niet gewoon aan de Sabbat. Weet je gaat de intrede doen. Mijn vader die zei van, nou luister is hier. anders dan de rest ja, van de helemaal anders. Maar gelukkig was ik met mijn zus. Mijn zus die nu ook Adventist is. We zijn samen gedoopt geworden. Ja, toen in 1983. En we zijn samen Adventist. Dus we waren een beetje sterk, weet je, samen. Weet je natuurlijk. En op een gegeven moment, het was niet makkelijk om de familie. Weet je, dan gingen we nu zaterdags naar de kerk. En zij gingen zondag. Dus je kreeg tegenstand. Ik weet ook wel dat de opvoeding Surinaamse moeder best streng is. Moet je niet doen wat papa of mama je zegt? Maar dat is ook zo, maar ik had de leeftijd waarbij ik zelf kon kiezen. Ik was in 1983, hoe oud was ik? Was ik 20, 21. Dus ik kon wel voor mezelf kiezen. Mijn zus die was ouder, we konden zelf kiezen. Daar zei mijn vader tegen mij, we moesten echt lachen. Want men vertelt wel dat Adventisten oud eten, want ze koken van tevoren. En weet ik. En mijn vader die houdt van zijn buik. Of die hield van zijn buik. Ja, en hij zegt, maar nou, je kunt luisteren hier zo, ik eet geen oud eten hè. En, maar ik zeg, papa, het is veel meer dan dat. Het gaat alleen maar om het oud eten. Dus papa heeft het wel geaccepteerd? Ja, op een gegeven moment heeft hij het wel. Want je regelt het zodanig. Je treft je voorbereidingen. En zodat je toch wel op tijd op de Sabbat en toch wel een gezond en lekker hapje op tafel kan zetten. Waardoor papa zelf is vergeten dat je de dag daarvoor de moxalese hebt gekookt. Oké. Maar het was niet, het langzamerhand ging men ons accepteren door je getuigenis ook. Hè? Want dat is ook belangrijk. Ze zien hoe je leeft, juist, hoe je leeft. Dat wat je nu eet, wat je eerst at en wat je niet meer eet. Weet je, ze zien hoe gezond je wordt. En ze komen dan om advies vragen. Want op een gegeven moment dan ga je niet meer elke keer naar de dokter. Of je geeft adviezen van dingen die je zelf in de kerk van doe dit, probeer dit. En lekkere gerechten die ik toen maakte. Oh, nou, dat was gewoon weg. Het was een hele mooie getuigenis. En op een gegeven moment, toen ging mijn oudste zus ook met ons mee naar de kerk. Ze is geen Adventist, maar elke keer als ze bij ons komt, dan gaat ze wel mee. En de rest van de broers? Die zijn wel in de kerk, maar van de Adventisten zijn mijn zus en ik alleen. Man. Jullie twee is wij tweeën tot nu toe. Wij vertrouwen. Maar ze hebben jullie niet gepest? Nee, nooit. Integendeel, ze hebben veel bewondering, weet je. En zo. En ik hoop dat met de genade van God, dat ik een goede getuigenis mag blijven. Zodat ze Christus in mij mogen zien. Amen. En mogen zeggen, ik wil worden als Ingrid. Of ik wil dezelfde God dienen die Ingrid dient en zo. De familie die heeft ons geaccepteerd als zodanig. Mooi. Ja. En sindsdien van Suriname ben je verhuisd naar Curaçao? Nou, ik heb een eigenlijk pas in het jaar 2000. Ben ik niet gelijk naar Curaçao gegaan. Ik heb eigenlijk een klein beetje island hopping gedaan. Ik ging eerst naar Sint Maarten, daarna naar Sint Eustatius en toen pas naar hier. Gezellig. Ja, gezellig. Ik ben uiteindelijk hier gekomen in En hier heb je je plekje gevonden? Hier heb ik mijn plekje gevonden. Hier ben ik met mijn kinderen gekomen. Wel een niet zo leuke ervaring. Ik heb een scheiding achter de rug. Maar dat komt waarschijnlijk een andere keer in een ander programma. Het is te veel om over te praten. Dat is een van de dingen die... Dat je veel had. Ja, heel veel. Het zijn natuurlijk dingen waar ik niet trots op ben dat die gebeurd zijn. Sommige dingen kun je niet voorkomen. En ik ben met mijn kinderen naar hier gekomen. Mijn kinderen zijn, ik heb 3.
Wauw. God heeft mij gezegend met 3 kinderen. Kinderen Meisje en krijgen jongens? 2 jongens en een meisje. Oké, Dat was leuk. ook weer een ander getuigenis, want Leuk. het leek alsof mijn baarmoeder gesloten was. En, en toen, ja, dat was daar ook wil ik een wel veel meer over weten. Ja, En dat kom ik een uit- andere keer terug. En God heeft me gezegend met 3 kinderen, waarvan de oudste in Boston is. Het meisje is in Nederland en die andere is in Engeland. Oké. Ja. Nou Ingrid, wat leuk. En ik wilde ook dit erbij zeggen. Ik heb altijd gezongen voor de Heer. Ook op mijn 23e ben ik begonnen te zingen voor Jezus. En je hebt nooit de kriebels gehad om voor de wereld te zingen? Nee, dat was, weet je, de eerste paar keren nadat je, weet je, pas bekeerd bent en zeggen, hé, maar wat is dat nou? En je moet gaan getuigen nu. Ik zing nu gospel. Weet je, en de mensen overtuigen van dat is waar ik voor gekozen heb. Ja. Maar natuurlijk komen anderen bij je. En wil je niet dit lied zingen? Ik zeg nee, ik zing uitsluitend Je bent wel heel gospel. standvastig, hè? Ja, ik ben heel Iemand, standvastig. hè? Ik heb aanbiedingen gehad om naar Amerika te gaan, naar Nederland te gaan. Wauw. Van mensen, ja. Hoor. Maar ik zeg, ik ga niet, als ik geen gospel kan en mag zingen, ga ik niet. Dus je ik heb houdt het van je ja, Heer, ik hè? hou van mijn Heer. Amen. Ik heb gezegd, in de wereld heb ik gezongen voor de Heer met mijn geheel hart. Nou, en nu, wanneer ik Christus heb aangenomen, moet ik ook met mijn hele hart zingen voor Hem. Amen. Weet je? En het is echt een zegen om te zien hoe mensen, wanneer ik zing, dat ze echt zien van, weet je, ik ben God dankbaar daarvoor. Dat mensen zich gezegend voelen als ik zing. Door je liederen. Door mijn liederen. En dat wil ik Schrijf ook je zo. ze zelf? Ik heb een paar liederen die ik zelf geschreven heb, waarvan ik nog een cd moet maken. Maar ik zing dus andere, coming soon. you know. Leuk. Maar ik wil iedereen aanmoedigen, Ja. of bemoedigen. Het is de moeite waard om Christus te accepteren Amen. in je leven. Het gaat niet over rozen of zo, maar de zegeningen zijn zoveel meer dan de slechte dingen die je kunnen overkomen. Want ik heb een niet al te prettige jeugd gehad. Maar weet je, in Christus heb je die vrijheid, Juist. heb je die Amen. blijheid, die vreugde. En dat kan je ook met anderen delen. En dat wil ik echt wel met anderen delen. Dat dienen van Christus niet is dat je de hele dag serieus kijkt en fronsende voorhoofd. Nee, je kunt blij zijn in de Heer. Amen. En er komen ook wel, het is niet altijd roze geur en maneschijn. Echt niet. Maar je hebt een Heer op wie je kunt vertrouwen. Je hebt een Heer naar we toe kunnen gaan. Een Vader die van ons houdt. En die altijd naar ons luistert. Nou, wat mooi. Mooier dan dit kunnen we niet het programma sluiten, toch? Jullie horen het wel? Ja. We hebben allemaal de Heer nodig. Amen, amen, En het amen. geeft je vreugde, het geneest. Kijk wat je met het meisje hebt gedaan. Ja, De meisje werd bevrijd. Jawel, Dat is de zeker kracht van je weten. God, van je Amen, creator. Hè? Amen, amen, zeker weten. Nou, zeker weten. Ingrid, bedankt. Graag Ik heb gedaan. genoten van je aanwezigheid. Ik ben blij dat je me uitgenodigd En we hebt. komen nog een keer Ik bij kom jou. nog een keer terug. Zeker 3 keer nog. Want Ah, ja. Blijf ons volgen. Ja. Nou, dan sluiten we vandaag af in je Ja. programma. Het Poder di Testimonio. Dank u wel en een goede avond.